Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Tree, tree, what do you think of me? Tree, tree, what do you see when you look at me? Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Joert aan de tafel, een muzikant, componist, maar bovenal een energiek man. Die altijd weer nadenkt hoe ik mezelf op naar uitvinden, hoe ik mijn instrumenten op en naar uitvinden en altijd onderwijs is. De vrouw hoe West is, maar bovenal ik nog een vogelspotter. Ze maken hem haast voor nemen. Sietse Pruksma, mooi dat is de best. Welkom. Ja, dankjewel jongen. Ja, mooi. We komen wel eens zien en ik vraag altijd hoe is het. En dan komen er 2, 3, 4 of 5 projecten bij Del. En het ene is krijg kleren en een oren mat nog. En het van de tredde is er heel in. Ja. Hoe is het? Ja, nee, het gaat goed. Het gaat goed. Ja, het is eigenlijk hetzelfde wat er eigenlijk altijd gebeurt bij ons inderdaad. Ik zit die woont er ook hier. Het is maar soort dingen. Oegong, theater heb ik nog dingen. Onderwetter, muziek van maken. Mijn plant met Nienke natuurlijk op tour. Nou weer. Wat hebben we nog meer dingen? Springtime Festival, we spelen. Ja. Ik moet even nadenken. Het moet ik net volsluit werden. Genoeg erop. Genoeg dokter, ja, zeker. Met soort onderwijs. Ja. Kan mensen die aan de tafel horen uit de culturele wereld, en heel bekend toch heel eerlijk van die pandemie, dat weer wel even lekker rustig. Ik kon even bijkomen. Mm-hmm. Maar nog wel los ben, gaat het ook weer voort. Nou is het in de 5e versnelling. Ja. Dat wie ik net van plan. Nee. Hoe zit het met die? Hoe bent u dit? Nou, die pandemie die eigenlijk wel een gelokje van ons. Want we gingen het, dat we tot 20, die pandemie. We in 2019 gingen wij een sabbatical nam, Nienke en ik. En daar is eigenlijk de plant ontstaan in een voorstelling en plaat. En toen kwam 20 en toen gingen wij dus een plaat kleed en een voorstelling kleed. En toen komen we dus net op tour. En want alle theaters waren dicht, maar we gingen wel een plaat. En toen hebben we die plaat dus in die slow album release uitgebracht. Dus elke mannen op het derde vrijdag van de mannen een nummer uitbrengen in combinatie met een podcast. En dat het dus eigenlijk zo'n soort nieuw publiek opleveren. Omdat die gasten die Nienke uitnodigen voor die podcast, die binnen in eigen netwerken en die reflecteren op een nummer van plant. En juist om die tijd te nemen in zo'n hier, heeft het dus een heel soort gebracht. Dus dat hele plantending, hoe riep je? Ik zelf, thematiek zelf ik. Dus zeg maar ik noem het maar de marketingteksten die we hier in 2000 jorgen. Nou, die komen in 2021 al even vet. Want we helemaal riepen, het project is riepen, we konden de voorstellingen riepje litten. Dus we hebben een volle betere voorstelling maken. Achteraf. Dus die tijd nemen is wel een geluk geweest van u. Dus ik denk dat binnen het verhaaltje waar we in zitten, qua loodstechnici en lachtechnici en alles, die hele wereld van technici eromheen, die we hebben net zo'n kennen. Nou, dan ben je een soort jongens die ik omschoold binnen en zo wat heen. Dat maakt het wel. Ik denk, wow, hoe komt het met de kwaliteit van dat vond ik wel, dat vond ik wel een ding. Maar voor dus het is wel een soort bracht. Wij zullen er eigenlijk mooi. Ook heel goed op bij waarom. En ik omdat, ik merk zelf, want ik heb in 2000 ik zo'n soort van sabbatical dingen. Die sabbatical jaren en die rust nemen, dat brengt die ergens. Dan kerst tenminste dat ik weer waarom zeg maar, kerst een guttere stap nemen. Ik zie toen in 2018, dan hebben we natuurlijk het zien in een culturele haatstijd werken. Hè. En op een gegeven moment, toen ging ik weer een project steen in 2014, die heb ik al zijn. En toen merk je gewoon dat dan krijg je een constant een bepaalde rust. Je even reflecteren op best inzitten in de oude ronde zingen hier op dat moment. En toen zei ik Nienke, wat gaan we nou doen? Gaan we nou weer hetzelfde doen? Gaan we weer herhalen? Of wat gaan we doen? En toen gingen we beide het antwoord net. En ik zei toen, ik wil het podium net meer op. Ik ging geen zin meer. En ik ging alleen mijn hand met theaters en gewoon muziekmaatjes aan zich.
Dus heb ik ik denk een jonge mannen geen instrumenten omraken. Met Sieman, denk ik. En toen heb ik alleen maar houten meubels maken. Van afvalhout, wat een bedrijf Futgooien bij ons. Wij wennen in Weidem en achter is een melkfabriek waar dan meubels maken waren. En toen hebben we de Goornzaal hout voor, Iekenhout ik nog. En dat vis ik uit die container eruit en daar heb ik al meubels van maken. Dus ik denk iets van 30 meubels maken. Dus het hele huis zit dan vol met Iekenhout meubels. Maar prachtig jongen, en dit hele huis knapte er vanop. En ik hield helemaal geen zin om weer het podium op. En toen we planten het maatje weer in, dat is toen dat shitjes toen planten, zeg maar. En toen zei ja, maar ik wil wel graag eens maken. Ik denk, ja, ik snap het wel. Man. Ik zei, weet je dat ik het nou wel ken, dus dan? Of ik het nou wel wil ik. Maar ken? Ja, ken in de zin Twijfel? van, ja, twijfel in de zin van, loop mezelf nog. Ik ben dus heel lang bezig geweest met die vogels. En met Teun de Spiers, maar natuurlijk in de bioloog op het podium staan. En alles hoe de scrie is eigenlijk en wat u eens vertelde. En toen kwam ik er wel achter van, het zien hier nou, wat heeft dat nou opsmitten? En ik kon het net goed kon mezelf er net helemaal goed in plaatsen van wat heb ik nou eigenlijk dingen in het zien hier. En dit 2000 kwam dat er wel, totdat ik rest nam, kwamen onze dingen wel, en ja, dit is toch een soort rouwverwerking geweest van ouder om het zien. Dat ik dacht van ja, het komt net goed met dat beest. En ik hier altijd die vogelfluit in mijn moeder. En dan begon ik met dat open. En toen dacht ik van, het nou geholpen? Het het nou geholpen dat ik die vogelfluit had in de moeder die? En toen, dat twijfelde ik toen aan in het joggetje. En toen moet ik dat nou wel dwaan. En toen heb ik het dan een paar keer in mijn studio, heb ik hem al eens in de moeder die. En toen dacht ik, ja, maar ik geloof mezelf even net meer daarin. En toen hadden we een optreden in Maastricht, met Nienke. Materiaal van plant, dat weer wat letter. En toen zei Nienke vast die solo ik spelen die de braadvogel hier, die zit zo. Het is dan vogelfluit in die doelsmur en dan al die snaren. En toen loodde ik mezelf weer even in Maastricht. Toen ging ik het even weer rond. Toen dacht ik, oké, dan gaat de goede kant weer uit. En toen nou ben ik er weer, zeg maar. Maar het is wel een proces geweest. Dus dat had ik te maken met die corona. Tijd nemen, reflectie van wat heb ik dien en waar gaat het heen. En loop mezelf nog, want die vogels komen zo dichtbij. Ken mezelf, wat mijn oren keuzes maatje. Ik zie hoe de vogels oren keuzes maatje. En dat vond ik een heftige niet in. Daar moest ik wel even tegen. Ja, en ik denk, want we zitten natuurlijk in de creatieve business. Dus het enige wat veroorzaakt is een inspiratie bij mensen natuurlijk. Ja. Maar het is net concreet dat de grading is wat veroorzaakt voor die mensen. Nee. Je moet altijd maar afwachten hoe mensen met een hoes gaan. Ja. Nou, dat is het entertainment of rijd ik mensen echt en denken ze morgen oors of na je weken? Ja, en dat kerst nooit van de ene op de dag kerst een mens veroordelen. Maar ik heb net wollen, ik heb net doel net. Was zoiets, het kerst wel inspireren. Maar dat giet ik altijd hoe jaren. Dat ben ik heel lange processen. Ik neem het allemaal transitie. Het transitieproces die duurt altijd heel lang. Dat juist ik nou binnen duurzaamheid en binnen de hele bij het stikstofverhaal, binnen al die transities, dat gaan generaties doorheen. Dat wist ik van tevoren, weten we dat al, dat het heel lang doorheen gaat. Maar de kerst wel, het is net een optie om niks te doen bij mij. Dus ik moet iets doen. Dus ik moet vogelfluit spelen. Ik moet mensen inspireren om dingen oors te denken. Ik loekjes te iepen in van dat het ik oors ken of dat je. En ik merk dat zo'n vogelfluit die helpt wel. Want ik zeg altijd, die vogels die vertellen dus eigenlijk hoe het met u gaat als mens. Dat is heel mooi, maar ik met hele mooie verhalen vertellers. Daar geniet ik wel van. Ik doe de kennis van Teun, dus ik merk zo van, oh ja, god, wij ze leef je en hoe ze leef je. Denk ik, ja, god, daar kunnen wij als mens zo'n soort van leren. En wij binnen wat van paard houden. We kunnen misschien wel op het paard komen, maar we zijn nou even van het paard houden. Maar laten we eerst, dan ik, zie u zelf zeggen, we zijn even van het paard houden. Snap je wel? Ja. Nou ja, om het probleem op te lossen, maar eerst het probleem erkennen. Bijvoorbeeld, ja, maar is de taal leren. Ja. Zeker. En oplossingen binnen eigenlijk net. Dat is heel moeilijk altijd in deze wereld. We hebben altijd oplossingen ziekje. En we moesten laatst spelen op Springtijfestival, dat is een duurzaamheidsfestival. En het eerste gesprek wat we met Zoom, van die mensen hingen, ik zei, ik heb wel eens vaker met Tjerbe, ik op het festival gespeeld, China lieten me dat al. Met Tjerbe, de speler, Tjerbe Hettinga. En
Toen zei ik van ja, het woord oplossing zit er bijna in elke zin. Ik zei, laat het nou zo uitpraten dat elke keer als het woord oplossing neemt wordt, dat we €100 in een pot gooien. En dan geven we daarvan te soepen. Dan bieden we de iepening wie het woord oplossing al 15 keer neemt. Dus dat is €1500. Dat bent die oude flessen whisky, vriend. Oeh. En bij onze sessie weer 8 keer. Dus dat weer al €2200. Dat is natuurlijk een gimmick. Maar in ieder geval, het zet die wel aan het denken. Van, laten we nou een keer, ik het gewoon het net wittental litten. Wat we uiteindelijk met de voorstelling van Nienke, ik door mijn plant, het net wittental litten. Had je dat taal litten, en je was het ook zoals van het herkennen van waar we in zitten. Dat is de held. En dat je dat ontkennen en futstoppie, van met de oplossing ziet, we moeten dit, we moeten dat. Ja, dan daar loop ik zelf net zo in. En daarom is tijd nemen, was ook zo door corona, tijd nemen heel goed. Tijd nemen om echt te reflecteren als persoon. Wie ben ik? Zien oer vogels, of zien hoe het landschap, zien hoe mijn eten. Wist je, is het nog steeds vlees of net vlees? Waarom bol, waarom net? Dat soort discussies heb ik. En dat vind ik heel mooi. Ken ik een oordeel over, maar je weet er wel van, als je iets door heeft het consequenties. Ja, en alles is in onschuld kwijt. Zoals daar is gewoon. Ja. Want de wereld is zo transparant. Zeker. Ja, Je kunt nergens meer van zeggen, ik weet het niet, want bij Google kom je binnen een minuut. ja, weet je het. Ja, Ja, dat is zeker. echt wel storend. Ja. Want het is net leuk dat alles in onschuld verleden had intussen. Maar, Zeker. that's what we call life. Leuk is het best. Sitje Pruksma, je wordt de gast in deze 1 op 1. Sinama valt alleen, want ik ken onmogelijk een hele cv hoe het praten. We gaan straks hoe de oer gaan praten, maar die krijgt, die gaat nog in reprise. Zeker. 3 keer ook, hè? 3 keer. Ja, prachtig. Ja. Plans draait weer volle bak. Ja. En je bent ook niet denken over een clubtour nog, Ja, volgens daar ben mij. ik mee bezig. Ja. En er zal Griff meer wijzen. Maar ik moet die toch even wat historie daar zetten. En Tjebbe Hettinger, dus zij is het zelf al even. Daar is de bekending van de Grijden, onder oren actief geweest. Even een beetje waarom in de tijd. 2012. Met Tjebbe Hettinger dus. En Sietse Pruksma. Wiesvogel. Maar de heren van donkere gedachten op taasten het jen van violensnaren, maar fjern van rede biezems onder het uitvaaien van binnenmantels. Maar fine lang van gele kustlin, mijn het riet van leefde, hij eronder, troch een bonkerak van een in roegen begroeven skulpen, onder een eetrilling van kosmische wolken. Mijn roeken van het oceaan zout het juster, het waarnemen van het wolkensnijend jacht, maar het piekenvelle gevoel van hagel en sneeuw onder vigilies van vloeden. Rere Skries, Tjebbe Hettinger en mijn gast van Joort Sietse Pruksma. Opname van alweer een tijdje verlien trouwens, in 2012. Reden ik het even draaien. Begon ik zelf nog goed Tjebbe, maar ja, dit is toch wel een man bij zo'n ongelooflijke uitstraling. Poëet. Mike rock'n'roll. Zeker. Behoorlijk rock'n'roll. Hoe koest u hem? Ja, dat zou ik je vertellen. Het is een heel mooi verhaal. Ik hier een bandje. Dat wie met 2 gitaristen, met eigenlijk kunstschilders, dus Jan Snijder en Christian Kuitwaard. En wij heten Nodo. En we gingen een weekend op Skiel gepland om daar gewoon in een huisje een cd op te nemen. Dus we gingen een huisje helemaal inrichten. Ik zie het tussen een open haard in de keuken en Jan Snijder zit in de keuken. En Christian ergens oors en we gingen een microfoons opgesteld en we waren daar aan het improviseren. Dus ik ging slagwerk mooi en de jongens met gitaren. En hetzelfde weekend weer een dichtersfestival waar Tjebbe weer en Albertine Soeboer ik. En diezelfde jongens, snutte jongens, kwamen hun chin. Ik koetje hebben een bietsie. En ik zei van, ik zou je morgen improviseren willen met ons. Dat wij, voordat we de boord op gingen. En ja, ook was het Tjebbe. En Albertine ik wel. Dus ze kwamen aan bij het huisje. En we snijden middags om 1 uur en we gingen om 11 uur op de boot. Dus we gingen ongeveer 3 uur tijd om op te nemen.
En we begonnen te improviseren met de gitaristen. En Tjebe zie je vlak bij mijn slagwerk. En Albertine ze zeggen mijn koor ons. En weer heel iets zo, ja, weer heel iets, heel close. En de eerste improvisatie doen Albertine en Tjebe geen back even. Maar die zijn helemaal overdonderd wat er gebeurt. En op een gegeven moment, de tweede sessie die we deden. En de eerste sessie zei Tjebe van. Ik heb opnames van namelijk, beeldopnames. Hij die kleer. Apart, zei hij. Apart. En hij ging zitten in de stoel. Apart. Wat is hier gebeurd, jongen? Wat is hier gebeurd? En ik zei, oké, we doen nog een sessie. En dan praten we gewoon wie eerst begint. Albertine voor beginnen. Dus we gingen best een sessie in. En ik zou het vertellen, jongen. En het ging dat, ze gingen echt elkaar te pakken. Maar ze gingen ik te pakken. En we gingen, die midden hebben dus nog 3 sessies die 2 sessies bij Saikmooi die er is een cd van uitkomen. En na dat weekend, toen hebben Tjeb en ik elkaar heel dit opzocht. En het was zijn eerste manier, een eerste optreden dat hij echt improviseerde. Dat hier er nooit in. En dat was een ontdekking van hem. En ze hebben elkaar heel dit voelen. En dus wij kwamen in improvisatiesessies vaak misschien 2 dingen wat ik maar een orgelist die ik met de oergong nou maar doet, Rijtje Smits, die misschien trein heen ik een bandje, dus mijn orgel en Tjeb en ik dan. We hebben maar in Toulouse spelen hebben en zo op internationale orgelfestivals en zo. En dat is weer te gek. En we gingen dus haast elke week te Vogelschent, Tjeb en ik. En Tjeb ben natuurlijk blind. Ja. Maar dan pakte hij mijn schouderbeet. Of dan belde ik hem eigenlijk. Zo, hey Tjeb, het is mooi waar. Zo even. En dan helde ik hem op. En dan gingen we vaak naar Zwarte Haan op Westhoek. En dan pakte hij mijn schouderbeet en dan ronden we langs de dik. En dan hield de telescoop bij me. En dan moest ik vertellen wat hij jade. En dus moest ik zeggen, het is een bonte strandloper. En het is winterkleed. En die is die tekening. Maar weet ik, een keer mooi maken in de winter dat we daar ronden en dat hij vogeltjes jade. En dat die een fraticus. En fraticus die komen alleen nog maar in de winter jaren. Hij zei, ik heb mansjes en wiefjes. Ik zei, oh ja. Dan gaan we daar zitten, met z'n 2 op het dik. En die zitten 20 van die fraticus voor ons. En jongen, dat was geweldig, want hij kon dat jaren. En ik kijk, god, dat is gelijk, wist je? Het was echt super. Dus hier we dus, hier het hele, hoe het leven hier wat doen en hoe kunst en hoe zijn frustraties, hoe de kunst en wat er met hem al gebeurde en wie, ja, we hebben elkaar. Ik ken net zo vaak met muzikanten dat je vliegen gaan, maar bij hem hiek dat. We hebben peken de optredens gehad, jongen, dan vliegen we elkaar en nooit iets op een nek van, dit is hier gebeurd, jongen. Ja, wat zou die dan? Ik zei, wat die is er wel, jong? En dan gaan we gewoon vliegen. En dat gebeurt net zo vaak, hè? Dat is vliegen, en dat weer uit op improvisatiebasis. Dat is niks opraten, dat ik het net wist. En dat we dan elkaar zo bij de belen gingen. Dat is fantastisch om dat mooi te maken. Dat mis ik wel heel erg. Ik heb me niet een keer, soms, dat je ergens komt. Ik in de improvisatie die we nou in plan dokken, zitten toch vaak in de improvisatie dat je ergens komt. Dat ik bij jezelf iets net weet. Een versje is een versje. Weet je wel? Akkoordenschema, melodie. En dit speel je elke keer zo goed mogelijk. Maar een improvisatie weet je eigenlijk nooit waar het heen gaat. Het hangt helemaal van de oren meestal, van het publiek af, van wie je om je heen hebben. En dat vind ik, dat maakt het in mezelf altijd heel soort los. Snap je? Dan kom je ergens in een andere dimensie. Maar is die wel 100% jaan dan? Ja, zeker. Het is best even een bleed. En een fout maakt, het mooie van improvisatie is, de kerst geen fouten maakt. Nee. Maar het wel helemaal ontstaan. Dus volledig hier bezig. Ja. Vroeger dat troteren hinnen, best de best van het bouw 22. Ja, klopt. Ja. Ik van 68, dus het kind nog erger. Maar wordt het oors? Ja. Want ervaring, routine, dat is iets positiefs. Ja. Maar ik heb soms het gevoel bij mezelf dat ik van die routine zit, maar ik wel eens in de wei. Ja. Snap ik. Nou, wat is heel goed wat zo is. Ik ben vroeger begonnen als drummer. Hè? Dus ik heb zelfs een drumstel gebouwd. En dus zie ik op de kermiken van mijn zuster Sietske zie ik op Spandau Ballet en Sade en Earth, Wind & Fire. Phil Collins. Nee, die zie ik houdt ze net van. Maar zie je wel een platen spelen. Okay. En dan zij ging dan sneutermiddags moest zij werken in de slachterij. En dan ging ik op haar kermiken al die cd's draaien. En dan hier ik een drumstel gebouwd op haar bed. En dan hier ik een hi-hat bouwd en een bassdrum.
En dan ging ik mezelf de drum leren. Best wel, maar als ik dan en daarna kwam ik bij AID en de Quotums en Blackmail, AID en de Quotums, met Henk de Boer van de Paupers als zanger. En zit ik in bandjes. Ik zit op een Bogeman College. Ik zit in 8 verschillende bandjes in een week. Dus ik weer alleen maar aan het spelen. Ik heb zo niet door de HAVO dingen. En wie een toptijd. Ja. Als ik het ooit was, zoek ik er 18 want dat is het maximum. Heerlijk. Ja, wat een jeugd toch. Dat is een fantastisch tijd. Ja. Maar als ik die opnames van vroeger beluister, hoe die onbevangen iets is, maar er zitten breaks in, er zitten ritmes in, die kan ik nou net eens meer spelen. Dat is zo snel, of het is zo inventief, dat ik hek dat ding op. Op een gegeven moment die een Brainsburg oors, natuurlijk was het rustiger. Ik speel altijd alles veel te snel in die tijd. Veel te hege adrenaline. Maar dat kwam ook omdat ik dan zenuwachtig weer voor de drumsolo die zeg maar na de tweede set kwam. Dus toch? Na Black Betty van Ram Jam. Ja. Er zit een drumsolo in. en dan ben ik daar zenuwachtig voor. Op een gegeven moment heb ik binnen die coverbands heb ik op een gegeven moment alles maar in een lampje spelen, maar een clicktrack. Ja. Mijn lampje. En dan ben die tempo's altijd goed. Want ik speel, die adrenaline is veel te Help, heeg. hoor, zit ze in de Ja, dwang, dat weer echt. Dat weer echt. Dat ik die opnames en waarom luister ik. Oh, wat erg, joh. Ja. Wat vond hij ervan trouwens? Die weer organist, toch? Mijn heid die slachter. Die hier draaien koorden. En die wist, ja, en organist. Heel lang in het kerk, organist. En my god, die jongen van mij begint de drum, help. Ja, ze woonde graag dat ik trombone spelen ging. Wie mee, dat woonde ze graag. Maar toen zeiden mijn zusters, ik kreeg van jouw zuster, die zeiden van, hij met mijn drum gaan. Want ik hier zelf een drumstel bouwt. Het drokke jonkje. En mijn broer, hoorde die zit op het conservatorium hier in Lauwe toen nog, NPA. En die hier een goede maat, Arjen Oosterhout. En die joeg les in snits. En dus toen heb ik les gekregen in snits. Maar ik ben begonnen eigenlijk bij de bandjes in Workum. Mystic Mirror weten dat toen nog een Delle Hey. We hebben op iPop ooit spelen met Delle Hey nog. Dan AID natuurlijk, AID in de Quotums, ik een pick op iPop spelen. Maar die, ja, dat weer een toptijd. Dus alleen maar spelen. Want hoe lang hast toen in Warkum wennen? Dat is bennen, hè? Ja, ik heb tot en met ik ben op mijn 20ste volgens mij naar Lauwert verhuizen. En toen ging ik naar conservatorium in Grains. En daarna in Lauwert en daarna 2 jaar in Grains wennen. Toen 3 jaar in Utrecht, conservatorium in Utrecht dient. En toen nog 2 jaar in Amsterdam, conservatorium in Amsterdam dient. Toen hier ik 8 jaar conservatorium dient. Dus HAVO en conservatorium ja, eigenlijk op. Die zei ik die HAVO, zo'n jaar HAVO. En toen na de zo'n jaar HAVO, toen zei ik van, nou, ik wil naar het conservatorium. En toen zeiden ze van, nou, ik is pop dan. Poprichting. Ik zei, nee, ik wil klassiek. En toen was ik net om. Dus toen hiek niks. Toen, godsamme, ik niks. Dus ik wie een auditie van het conservatorium in Amsterdam. En toen zei meneer Pusjes wie dat toen. En meneer Pusjes die zei van, nou meneer Bruiksma, ja, hij heeft een hele tafel maar 8 man erachter zitten. Dat is een soort jury. En dan moest al die dingetjes spelen. Vreselijk. Ja. Maar in ieder geval, en ik wie een joggetje. Toen, in die tijd, en toen zeiden ze van, nou meneer Bruiksma, ga maar een ander vak kiezen. Wie toen. Godsamme, dus ik zie goalend waarom hij is met een hoes. Nou ja, dat geeft in perspectief. Dat geeft perspectief. Maar mijn huid in de slachterij, dus ik ben waans in de slachterij van die huid begon te werken. En dus ik moest pakjes verbrengen. En Maar wat een contrast met die droom. Ja, nee, maar wacht, het is net klaar. Dus ik hier maas, doe ik slachterij. En wat ik maas verzinnen in de slachterij, dat doe ik midden uit een privéleraar. Dus ik hier een privéstudie starten, zelf. Dus ik hier een leraar voor mijn slagwerk en voor pauken. En een leraar voor marimbas, dus melodieinstrumenten slagwerk. Een leraar voor piano en een leraar voor algemene muziekleer. Dus ik hier, dat geld wat ik maas verzinnen, doe ik midden uit. En dan jongens spelen bij de orkesten en bij de bandjes. Dus dat wie mijn schema eigenlijk. Dus ik hier een eigen vooropleiding starten. Maar dat had hij nooit zin houden dus. Nee, joh. Was toch vreselijk dat krijgt hij van, dan zoek maar een andere. Ja, maar het mooie is, uiteindelijk na 6 jaar kwam ik diezelfde Pusjes weer in, Jan Pusjes. En toen zitten de naast elkaar en maar toen in het Concertgebouworkest. En toen zei ik ze nog, zij wist nog dat ze mij ooit een keer afwezen heeft. Hij zei, ja, mens kan zich vergissen. Hè? Dat is wel mooi. Ja. Maar ik snapte heel goed dat hij mij afwezen heeft, want op dat moment waren er iets van 20 Spanjaarden die binnenkwamen. En die Spanjaarden waren vol de 4 uur in Nederland, qua slagwerk. Dus dat waren al zo'n goede lichting. Dus ja, ze mochten mezelf wel aannemen. Ja, ik ben lang net goed genoeg. En ik ben natuurlijk drummer, ik ben geen klassiek slagwerker. Nee. Maar dat zijn letter. Op Dat zo'n is moment letter, tuurlijk. Op zo'n moment dondert alles in elkaar. stort hij een hele wereld. De hele wat donder in elkaar. Ja. Maar ik wie er wel, ik geloofde wel van ik wil dit wel. Ik wil dit gewoon. Dus wat dan dan ging ik wel werken en dan daarna maar
en een zelfstudie start. En dat wint natuurlijk alleen maar. Ik heb geen hier verlenen, hè. Ik doe eigenlijk in de vooropleiding van het consortium. Dat is dus al wezen. En die vooropleiding ga ik zelf starten. En toen was ik het eerste hier om in Greens. Dus dat uiteindelijk al goed kwam, joh. Nou, misschien had het je nog wel fanatieker maken. Ja, maar ik altijd mijn eigen paard gingen, hè. Altijd mijn eindexamens van het conservatorium, dat wie ik nooit een gewoon eindexamen in de concertzaal van het conservatorium, dat wie altijd een theatervoorstelling. Hè. Dus in de eerste overslag, dat wie het nou het conservatorium van Utrecht, dat wie ik in Warkum. En het conservatorium van Amsterdam, wie ik in Warkum, een hele goede scheepsberging, hoe wasmachines, je ga stikken maken. Heel theatraal. Dat zit er altijd al in. Dat dorst. Snap je? Het is, ja, dat denk ik wel even best wel dubbel houden. Hier kan een Einzelganger Ja, en aan de andere kant een ontzettende teamspeler. ja, zeker. Dat ik in een project was zonder oren oppakken Nee, dat ken ik natuurlijk. niet. Ik ben een geerburger. Ja. Maar daarin wel weer heel eigenzinnig, Ja. eigenwijs, op de goede manier. Ja. Altijd in eigen Eigen paard. Ja. Ja, dat klopt, ja. Ja, hoe ken dat? Ja, dat weet ik net. Ja, weet ik niet. Nee, maar het Ja, is... zo zit je in elkaar. Snap je? Ik hier op conservatorium, ik helemaal net zo goed. En op een gegeven ogenblik conservatorium van Utrecht wie dat. En ik ronde ik wat buiten, maar toen was ik in één keer toch aangenomen voor een internationaal jeugdorkest. En ik wie de eerste slagwerk in Nederland die daar aangenomen waren. En iedereen wie verbaasd. Hoe komt die jongen daar aan? Ja, kan je het voor elkaar? Ja, en dat wie ik zei, ik wie een auditie, ik is een mooi verhaal, een auditie. Ik moest de jongens spelen, mijn studentorkest in Utrecht, Shostakovich. En we gingen de jongens nou even lekker zitten. Wie stond let en wie me sneurt de jongen. En de snijdt de maas hier die auditie in Amsterdam. En ik ben in Utrecht. En dan moest maar de trein moest ik naar Amsterdam. Ik ging niet in huis, dus ik hier zo'n gevulde koek en zo'n beker malken. Dat doe je ontbijt in de trein, hè? Is nog zo'n railtender toen. En ik keek gewoon weer van die auditie daar en ik jerde al die Limburgse jongens spelen. God, die zijn echt wel goed, vond ik. Goed, maar wie die pauken, wie die stem net, ik dacht, ik maak je wel kans. Dat jij ik erdoor heen hebben, want ik jij die auditie erdoor. En toen kon ik dus, ik was internationale commissie en het waren opgenomen op camera. En toen zei je op een gegeven ogenblik, nou, was dat te spelen, dat spelen. Dus ik bied aan het spelen en ik ging een pinahasses, jongen. Ik ging een kaarten, die verschrikkelijk. En dus ik moest xylofoon spelen. En ik xylofoon met Hudde Stokken, nou, dat is echt. Kijk, kwats zit ik in de kop. Als die kater haast thuis het Dat niet echt. Ja. Dus dat ging, maar toen heb ik dat spelen en toen moest ik de bolero spelen, weet ik nog. Van Ravel. En dat niet op camera. En toen ik begon. En toen na een 20 seconden, toen zei ze, oh, sorry, can you stop? Ja, of course, can stop. De camera weer nog net aan. Dat blikte dus een truc te wijzen om mij te triggeren van, hey, ken je dat nog een keer? Dus hoe ik daarop reageerde zo. Dus ik zei, nou prima, doe ik het nog een keer. Ja. Dus ik doe het nog een keer en ik was hartstikke goed. En toen toen ik in het orkest zit, toen zei ik, waarom heb je mij aangenomen eigenlijk? En toen zeiden ze van, ja, hier is een hele iepen uitstraling en ik ben een geerwerker. En in een internationaal jeugdorkest, er komen 41 nationaliteiten uit het hele wereld bij elkaar. En in onze slagwerksectie wie 6 nationaliteiten, dan moest je geerwerker kennen. Ja. Moest iepen staan voor oren en dan moest net in paniek raadje en dat soort dingen. En dat deed ik dus net. En misschien wordt het een kater. Dat weet ik net. Ja, als ik te serieus was, hier dat misschien een hele verhaal wil. Ja, maar zo rent dat dan gek, hè? Ja. vindt dat heel gek, ja. Want nog iets wonderlijks, best toen heel beskierd door die eigen kwaliteit, net in het begin. Juist meestal die ben volle betere, ik wie nog net zo vier. Maar Concertgebouworkest, veel beter tref je het niet op de Nee, wereld. dat is waanzinnig. Dat is echt waanzinnig. Weet je, Dat is waanzinnig. Ja. Nee, maar daar ben ik. Hoe haast u daar om dan? Ja, ik ben een freelancer, hè. Ja, nee, maar dus is in dat orkest. Ja, dat is natuurlijk Het fantastisch. is Champions League. Ja, dat is Champions League, ja. Maar dat komt in een zeer geoliede machine die eigenlijk gewoon instapt. Ze stapt in die trein en dan moest het niveau onkennen. Oké, Absoluut, top of the world. Top of the world, ja. Maar dat merk ik, het kost je totaal geen energie om daar te spelen. De wust mij om. De wust mij om de rest. Het is een vertrouwde omjouwing. De meeste jou die vertrouwen. Dat is het kerst. Ik weet nog dat ik... Maar dat kun je echt verniel, hè? Als het Zeker. net kist. Zeker. Ja, dat had dus net gewoon. Nee, ik nooit al. Nee. Maar toch best heel beskierd oor Ja. West-Oost-Tierst. Hè? Ja, weet ik niet, ja. Nou, had je dan mazzel gewoon? Of best op Ik dat denk moment een zo beetje- scherp op die koers of zo? Ja, ik ben wel... nou, dat is een goede vraag. Ik zit vaak wel op... ik volg altijd mijn intuïtie wel.
Zeg maar. Dus altijd mijn gevoel, ik volg mijn gevoel wel zo van, als ik het vieren van dit muk net wan, dan doe ik het ik net of zo. Ik een voorbeeld, dat is wel zo'n game changer ik weer geweest. Zo, ik heb ooit voor de peergroep, dat is in Drenthe, dat is een theatergroep, daar heb ik ooit een voorstelling maken, een opening van hun eigen gebouw, met een danseres en met een experimenteel Loetsman en ik, met zijn trein. En die voorstelling, die zou ik daar in première gaan, maar die zou ik in de harmonie spelen. En toen bellen een dag van tevoren, dat we in de harmonie spelen, zo'n bellen de programmeur op, is met 1 kaartje verkocht. Ik zei, godsamme. Dus hij wilde aan cancelen. Ik zei, ik heb hier nou 30 kaarten. Ik heb ik nou. En ik kom het, oké, dan kan je terug in. Best. Dus ik kocht 20 kaarten. Werd onder, en die kaarten heb ik verdeeld, werd onder Frederik Spink, de acteur, en die maakte toen ik programma's bij de Omroep. Die heb een kaartje en die wie ik. Na die voorstelling komt Frederik naar me toe. Ik ben bezig met een televisieprogramma voor Omroep Friesland voor natuur en muziek voor squalband. Zoest er daar een rol in spelen worden. Nou, wij zitten. We gingen het experiment doen, Frederik en ik, met een heel mooi team. En dat was helemaal te gek. Tijdens een van die opnames, op wat ik maar wat, kom ik Teunus Spiersmachine. Ik rijd in het thema Teunus. En we worden vrienden. En Teunus vraagt mij om mee te gaan op gegeven naar de bank dat in Mauritanië, in Afrika. Na die expeditie in Afrika, wat toen zo'n, denk ik van, dit is wat ik al jaren zocht. Wat ik boer. Ik boer mijn fascinatie voor vogels en landschap verbinden met vogels en muziek. Dat is daar gebeurd. Dus toen wij weer waarom kwamen, Teunus en ik zei, ja, dit is wat ik wil. Kunnen wij together iets maken? Dus Teunus als bioloog en ik als muzikant. Dat 2007 heb ik dus het Concertgebouw uitgezien, het Nederlands Philharmonische uitgezien en dan de theatergroep uitgezien. Want ik woer toen lang maken. Dat heb ik met Herman Zielstad in. Die redes kreeg ik van is en dat steek. Dat heb ik wie een onderdeel ervan. Maar dat is dus via die intuïtie volgens van ik wil die voorstelling wil doen. Er komt die juiste persoon die brengt me uiteindelijk derde en uiteindelijk. Maar alles gaat door de intuïtie. En die puzzel, als dat, nou kijk het met terugwerkende kracht kwam ik al eens net van, want als dat net dient hier, wie dat nooit gebeurt. Ik die man nooit zien komen. Wie ik dus net naar Afrika geweest, wie het kwatsie in Afrika is, het kwatsie voor mij van dit is wat ik zie, dit is wat ik wil. Dat is toch geweldig? Lon, New York, 2009. Godsamme, ja.
Lawn, New York, 2009. Sietse Pruksman, Herman Seltzer, Governor's Island. Stiet er bij het YouTube-filmpje. Poster 28 december 2009. What a story. Ja, dat is fantastisch. Nou, dat Lawn, dat is dus maken in 2007, dat ik toen dat sabbatical nam eigenlijk. En toen heb ik met Herman ik zei Herman, ik wil graag contouren van landscape filmen door mijn telescoop. En dat met super langzaam. Dus zei Herman, oké, dan slopen we een scootmobiel. En dan zitten pompjes in en dan kunnen we een pompje wat... Wacht een momentje. Ja, best. Ja? Nee. Nee, want sportcast moet erbij. Ja, 12 uur. Ja, nee, daarom heb ik mijn eigen... Ga door. Ja, Okay, mooi. Hoi. Maar, dus we wien, ik zei ik wil graag het landscape filmen met mijn telescoop. Maar dan super langzaam als mijn penningen. Want ik eigenlijk vogels shoot. Dus dat ik het telescoop shoot, heel langzaam ging, scan ik de horizon langs of het landscape langs. Oké, maar ik zei dat met een telescoop is het heel moeilijk, want het gaat 40 keer wordt dat vergroot. Dus we hebben een scootmobiel sloopt en dan zitten pompjes in. En die kennen dan helemaal en dan kun je heel langzaam spanningen maken. En dat hebben we gemonteerd, echt monnikenwerk. Maar Herman toen dag en nacht werken. We hebben, het kwam heel precies. Maar dat zit dan onder cashewnoten en onder M&M's s'nachts. Om gewoon maar wekker te blowen. Want toen nog HD, hè. Nou is het al even jouw maar toen weer het HD en dan weer 28 sporen HD. Nou als dat de renderen is, dan is het 2 dagen verder, zeg maar. Dus dat ik precies dingen op muziek heb, hoe dan hier we voor 20 seconden, dan zitten we heel hoe het renderen in, zeg maar, hè, om dat iPhone te kunnen. Dus weer monnikenwerk. Maar het is een fantastisch project geweest. We zijn naar Praag geweest, daar hebben we de filmmuziek toen opgenomen. Voor mij een hele naaie ervaring, de eerste keer. En toen hebben we het eerst in Kimswerd spelen. In Hegewieste-Veld, wat nou weer een natuurgebied worden is. Op Oeral hebben we het spelen en daarna ben we dus naar Governor's Island geweest. En toen hier een C-container bij mij op het hiemsteen, zeg maar. Is een 40-voeter. En die hebben vol stout met techniek. Echt alles. Ik had reservetechniek en de beamers en de hele bliksemsboel. En ongelooflijk sponsen toen de Petter de Kramer en zo wat hinnen. Dat wie echt ongelooflijk goed eigenlijk helemaal net. Maar dat speel weer 3 weken ontvaren. Daarhinnen. 2 weken spelen en 3 weken weer waarom. Dus dat wie 2 maanden wie die man het spul kwijt. Dat kost een vermogen. Ik kreeg 12.000 euro toen al. Ja, euro. Kreeg ik voor het. Koe helemaal net. Koe helemaal net. Maar het wel dingen. En het was fantastisch echt. Ik vind het echt nooit weer. Nou ja, hoe kwam je op Governor's Island? Nou, dat wie dus een. Dat is wel belly. Vind ik hou een leuke voorstelling in Kimswerd daarin. Dit maakt je McDonald's in New York. Het wie dus een gearwerking tussen. Het wie het 400-jarig bestaan van de gearwerking tussen New York en Nederland. En daar zo Oeral hinnen en Boulevard, een festival in Den Bosch. En toen had Joop Mulder mij vregen van ik wil heel graag dat daar maar landspeling is. Ik ken dat. Ik heb 12.000 euro voor die. Zou je het? Ik zei, ja. Doe er maar 0 bij, zei ik zien Joop, want het kost een vermogen. En in ieder geval dat het weer een fantastisch mooi avontuur. Dus dat we op Oeral speelden, dan hiek die vogels mee. En in New York die is tussen de helikopters te spelen. Dat weer een heel oud verhaal. En ja, dat vind ik nooit weer. Dus die hele backdrop waar wij instierden, de achtergrond dat we dus 16 20.000 die we dus kreeg toen Delhelle, maar die aanslag. En daar stiert het monument on, dat we een hele grote spot zaten richting de wolken. En dan zit een scherm en dan zit een toerwerk in stiert te spelen. En die toer in de New Jersey, en weer een scherm. En dan zie je het vrijheidsbeeld. En achter mij hier is de ferries naar Staten Island. En dan 400 man in standstiltjes met een taxi over en heen. En de jaren zit de screes midden in de stad New York op een eiland. Ja, dat vind ik nooit weer. Kan ik me voorstellen. Vind ik nooit weer. Ja. Maar wel, ik denk dan wel een typische Sietse Pruksma voorstelling. Zeker. Natuur, daar kwam het muziek, dus, ritmes, zeker. Daar kwam intens. Zeker, daar is mijn kwartje van. Dat hier, dus wat ik al zei, van dat we eigenlijk in Afrika, dat ik hier wil ik iets mooi. Ik hier dit al heel lang zoen van ik wil dat. Een vogelhut is hetzelfde, zo'n langwerpig look vaak, hè, West daarheen is juist. En dat zie ik in beeld. Ik ben een heel beelddenker. En dus ik laai soms ik laai van dat soort vormen, plaatsjes in. Was dan wel een net zeerst. Dit wil ik mooi zien. Dat zei ik toen niks in Herman. Ik zei, dit wil ik mooi zien. Samen met het eruit komen te zien. Nou,
En Herman, die kan dat heel goed, het doen heel goed faciliteren. We hebben dagen aan het filmen geweest. En dan is uiteindelijk een heel persoonlijk verhaal worden, dat ding. Echt geweldig. Ik maar Herman, je nice techniek en niet die het, hè. Ja, we hebben gewoon pionieren dingen in het koen. We hebben op een gegeven moment bij het waard, bij de Westhoek, hij is die pier van de Westhoek, van die pijltjes die dan het water op gaan. Hier Herman een timelapse camera. Iedereen heeft nou zo'n ding. Maar toen dan wie dat helemaal net. En hier een camera gehackt. En dan zit hij naar je software in prutst. En hier een soort MacGyver-achtige batterij-ding hier in mijn kop flanst. En die koe dan precies 8 uur foto's maken om 30 seconden. En hier weer zo'n bakje maken. Mijn glazen voor. Met die camera erin. En dan gaan we naar het water. En dan woe ik dat het dan het moest dan vloerd worden en de zinnen moest ondergaan. En dan moest die piertje mijn timelapse. En wat er dan gebeurt is als dat het eilandje voor die pierdeel zest en het waar vloert, dan komen die vogels dus die gaan met die vloerlijn maken. Dus die komen vlak voor de camera. En dan gaan ze weer om, wist je wel. En dan gaan ze eerst die zinnen ondergaan. En dus dat ding zetten dan de meestal uur 4 of del, eind van de middag. En dan waren ze op de sodemieter daar weer hinnen om de ding op te halen, omdat het net jatten waren. En dat was altijd een avontuur. Het is een fantastisch avontuur. Ik vind wel een van de hoogtepunten, omdat er voor mij heel veel dingen bij elkaar kwamen. Ja, maar dan als het een beetje naar die biografie. Just, als het vrij lang in orkesten zitten. Ja. En die eerste solo-vaststelling is best relatief. Let. Ja, zeker. Ja, eerst al je bandjes, Ja. dus de symfonische rock en de coverbandjes. Toen de klassieke hoek. En tegelijk ook al je theaterdingen, dus bij Sult en bij de Paupers, al die theatrale dingen. Dus dat zit er altijd al in. En uiteindelijk ook altijd Change Brothers voor een oor. Dus bij theater, Koning Lear, dan je erover, dus achter Peer Gien heeft mij zo'n op oerol, Jochen Jontig. Ja, maar ook altijd een onderdeel van een grut. Zeker. Grote vaststelling. Zeker. Mijn eindexamens winnen misschien wel 2 solo-voorstellingen. Dat zijn natuurlijk eindexamens, dus dan best ik in charge, maar. Daar hiek ik altijd al, gewoon een hele lachplan en sceneplan. En dat is altijd alles in een theatrale setting maatje. Het gaat toch uiteindelijk, en dat is denk ik de basis nou meer van, ik veel meer een verhaal vertellen dan muzikant. Dus ik heb muziek als middel om het verhaal te vertellen. Dus wat voor verhaal wil je vertellen? En dat is nou steeds meer dat vroege landschap verhaal in combinatie met wie wij binnen als mens. Snap je? Dus dat is het nou en daar is muziek een middel voor mij en beeld. Directe onleiding om daar van jou uit te nodigen is dat de Oergong, Ja. de vaststelling met de bazuin en Erik Vloeimans, fantastische muzikant trouwens, Zeker. ik heb het daar nog aan. Dat hij een soort reprise krijgt op Explore de Noord. We blikken deze week sowieso heel bot vooruit op dat festival. Ik leed even een fragment jaren en dit is in het summeren. Ja. Muziek van de Oergong. Tegeer met de bezuin uit Semerum is dit een vaststelling. Die een prachtige locatie trouwens een aantal keer opvierd is. Koehol. Kom met racefietsen vaak, maar ik zeg het is zeer bekend. Even naar plak zelf. De beste man van de Zeedik van het Waard. Dat plak weer voor die, want voor die dwarpelingen daar, een magische plek. Zeker. Ik heb los van de natuur. Zeker. De eerste tuut en de kuier. En, Zeker. Nee, ze gingen mij vragen. Ze wonen, ze meer dat leidt Sint Water onhast. Dus, en ze wonen iets bij dat koelhol, dat strandje. Daar woonden ze een keer iets dwam, maar ze wisten precies net wat. En dat was zoals de eerste tuut binnen, de lezen as van dierbaren en alles. Dus het is een speciaal plek voor hen. Dus toen heb ik in 2000 in sabbatical ik 1 project ondernomen, dat we dit. Gewoon net om de muziek te maken, maar gewoon om te leren, hun te helpen hoe wat kerst er dan van. En hij ze me al die dingen verteld en waarom ze het net wonen en dan hebben we muziek uitgezocht en dat wordt eigenlijk net goed. En toen geven we een ogenblik naar de tweede vergadering of zo, toen zeiden ze, maar ziet ze zo stond zelf net iets moois willen. Toen zei ik ja.
Ik heb ook al ideeën. En dat kwam eigenlijk, ik wist dat het strandje Kerst. Er is een strandje en er zit een pier, rug dat water op. Ik heb 2 ideeën. Ik zei eerste, het orkest kan net voor die pier zitten, dus het orkest met die twaan. De orkest krijg ik artistiek jongen ik de mogelijkheid om geloerd van links naar rechts te laten. Dat wie 1. En ik zei tweede is, ik zou heel graag met Erik Voermans willen, want die zag ik op die pier staan. Dat wie de 2 ideeën die ik toen hier. En toen zeiden ze, nou best, doven. Dus toen ben ik begonnen te componeren. En toen zoek het dus eerst al in 2020 al. Dat was toen oudkerst, corona, de shit. En toen 21 wen het. En toen 22 wol. Toen zag ik het dus ik geholpen met extra financiering en al dat soort dingen meer. Dus die tijd het dus weer geholpen dat het stik ik tussen de eren zitten ging van de meesten. Want die meesten kon ik net spelen. Hè? Dus amuzuur was minder. En ja, het was best lastig. Wat er wel gebeurde is dat binnen het orkest wie het ook een paar zeg maar de koprenners die zeiden van god de gek project dit en dat, maar het meeste niet. Ik god wat is dit nou weer, wat moeten we hier mooi, al die lange noten, lange noten en god en nou dat. En ik snap dat heel goed, want het is net een klassiek stuk, totaal net. Dus ik maak het voor die locatie, dus het is een stuk de vogels zijn eigenlijk de baas. Dus ik heb een thema betocht, wat ik dan 100 keer gearrangeerd heb. Volledig verschillende klankkleuren binnen het orkest. Dat nemen we de A-gedeeltes en de B-gedeeltes. Daar zijn gedeeltes waar eigenlijk de vogels de hoofdrol spelen. En die gedeeltes ken dus ik volle lange door. Dus we hebben op Cool Hall de kortste versie weer 58 minuten, dat wie de première. Maar de langste versie weer 82 minuten. Dus haast een jaar lang, meer dan een jaar langer. En dat kwam omdat ik al duetten hier, mijn straalje, mijn kluten, mijn wulpen. En dat ontstier zo'n stuk spanning dat je dus in wordt maar het waard. Want de muzikanten gingen luisteren naar die vogels. Dat bleek ik. Dus je wordt in één keer, wat gaat er nou weer gebeuren? Wat gaat er nou weer gebeuren? En je wordt er dus in. En het orkest eerst wat ze dan dienen in die bekerdeeltes, dat is het slagwerk. Ja, dat is een lange noot, of pauk, of een bekken, of een gong. En er ontstier zo'n stuk spanning binnen die noten. Dat vond ik zo te gek. Echt, dat vond ik zo te gek. Dat we op die locatie super, helemaal met Erik natuurlijk. Erik Voermans, wij hebben dan ik. Wij gingen wel jongen dat er geen vogels winnen. Ik ben jong en toen wordt het heel goed. De toontjes wie dat. En weer een beetje reinig. En dan weer is het meer een duet tussen Erik en mij. Dan kunnen we together. En nou gaan we dus naar de kerk, daar, Bonifatiuskerk. Erik is er net bij. Maar het is wel een wargel. En nou vind ik het mooi dat het publiek zit eigenlijk straks tussen het orkest in, wat op het podium staat, maar het slagwerk en daar steen ik, en het wargel. Dus de wargel ken nou ik van links en rechts, ken we working in. En ik heb het, soms klinkt het orkest als een wargel. En dit wargel is kijk ik gerestaureerd en dat klinkt, ken straks, ja ik ben geen familie repeteren. Maar we kennen echt heel orkestraal, heel monumentaal worden, doordat het in zo'n gebouw zit. Ik neem de vogels zelf mooi, dus ik heb de vogels onder knoppen zitten, werk ik elektronische dingen aan tafel van vogels, waardoor ik filters hierom gaan, dat soms heel dicht bij vogels ben en soms heel 4 voet, dat ik soundscapes worden, dat vogels soundscapes worden. En ik heb natuurlijk mijn vogelfluiten bij me. Dus dat werd een volledig naaie belevenis. Waarin de orkestleden van Chameren denken, ja, maar dat kent dan net. Ja, dus ik zei, nou hij ze wel, ze ken me nou een beetje, ze van, helemaal vertrouwen, dat komt al wel klaar, verstaan ze? Dat komt wel goed. We hebben natuurlijk een hele reis maken met het orkest. Ik ben taalsjongen en het is bij hun ongelooflijk soort gebeurd. Ja, maar het is natuurlijk ik bedoel echt even verkeerd, maar het is redelijk traditioneel, liedjesdwarpje. Zeker. We binnen het moderniseren, door ze vaak noemen van Adele en dat soort. Zeker. En prima, jij trekt bij. Zeker. Alleen dan komt er een Sietse Pruksma die zegt, we gaan het even anders doen. Maar dat is dan halen ze wel even uit hun patroon bij. Hè? Dat weet zeker. En dat is vaak ik wel. Het gaat altijd over ik hoef vertrouwen. Ik neem mensen altijd mooi. In het verhaal. Ik heb het natuurlijk maar Reerders Kriers ik mooi maken. Dat wie toen bij Birds and Brass dat Reerders Kriers spelen waard. En dat op repetities. Ik een keer een tuba eerst op repetitie midden onder het steek van bam die tuba del zetten van. Maar meneer Pruksma, dit is toch geen reclame voor de Hava Bra-wereld. Dit kan we toch net spelen? Kind toch net? En toen kreeg ik
Ik weet nog, toen we dat concert, dat wie een concert natuurlijk op repetitie, steeds dus ik bleef de konten spelen. Dat snap ik heel goed. Dus ik bleef de kontenmuziek. Maar als het dan met 250 muzikanten speelt, dus met 10 orkesten, wordt het een ander verhaal. Dus toen kreeg ik van diezelfde man, op een man die begint sneeuwt jongens dat concert. Een man, dus kreeg ik een mailtje. Nou meneer Produx, maar ik speel nu 43 jaar in het orkest. Maar dit wordt het hoogtepunt van mijn carrière. En daar gaat het eigenlijk heel door. Dus er krijgt altijd weerstand. Dat is ik heel goed. Dat vind ik helemaal net slim. Hij is in een orkest ik altijd de koprenners, de volgers, het peloton en de achterblowers. En de achterblowers die zullen altijd negatief blowen. Dat is in elke transitie trouwens ik zo. Dit ben altijd de processen. En op een gegeven moment als dan bij de oergang weer het ik, op een gegeven moment is de zaak mooi. En ik heb 2 momenten gehad in de repetitieperiode voor de oergang dat er iets gebeurde en dat Matten, de dirigent, mij bellen of kerstens komen en neem die vogelfluit maar en die was dwangist ongeveer. En toen ben ze aan het repeteren en ze beginnen aan het spelen en ik zie het er gewoon aan een tafeltje en ik doe op een gegeven moment mijn computer aan en ik liet die vogels jaren, waardvogels. En wist wat er gebeurde? Zij gingen in één keer volle bed te spelen. Dus zij hebben die vogels in hun beelig zitten omdat ze er vlakbij winnen. Alleen dat is ze nooit verteld. Dat is ze nooit, dat is ze net bewust van. Dat zit gewoon in hun. Dus zij gingen bed te spelen. Het was zuiverder. Ze zagen zichzelf in één keer zitten op dat strandje. Wat daar is het wel bedoeld. En in één keer was het een heel overhaal. Dat was één moment. Dat was fantastisch. Dat vinden we nooit weer. Dat zijn maten toen ik van god, je moet in bed te spelen. En toen het tweede moment weer dat Erik kwam. En Erik die doen eerst een masterclass, zeg maar, een beetje een werksessie met hun. En omdat in het stuk zitten al klankvelden, daar ben ik helemaal gek van ben. En die gaan dan van links naar rechts. Dus van het orkest van links, dan gaat het naar rechts. En dan nemen ze een toon van elkaar oer. En dat Erik op een gegeven moment in die sessie zei van, ik heb 1 vrijwilliger nodig. Dan kwam ik steen, bugel. En toen kon Erik een toon spelen en moest die bugel spelen die toon oernemen. Dus geen iemand koers klank zitten. En hij begon en zij nam hem oer. En toen zei hij, oké, we doen nog een keer. En je kan nog beter luisteren, zei hij. Dus hij begon die toon te spelen. En zij begon die toon ik te spelen. En ze waren in. En dat was zo verschrikkelijk mooi. En iedereen was stil. En dat is iedereen die klankvelden bij zijn oorspeling ging. Dus ze gingen in één keer er bewust van, god, ja, zo werkt het dat je elkaar onviel. Dat je, snapst? Dus zo goed luisteren naar elkaar. Dat je in elkaars klank zitten ging. Dat het orkest ik zelfs wat opleveren, uiteindelijk. In sound en in volheid van sound. En dat was echt een geweldig moment. En daarna hebben we dus een treuring in. Mooi Erik. Nou, we gingen dat er nooit in met Erik. En Erik ik nooit spelen. Ik kon het hele stuk eigenlijk net. Ik ging wel terugwezen in de partituur. Ik zei van, nou, maar wat moet ik dan doen? Ik zei, ja, ik speel altijd 1000 noten in een minuut. Ik zei, ja, je kerst echt volle minder. Het is lezensmoord. Dus zei ik, dit is zijns muziek. Dus je moest er wijzen, maar ik in het net te wijzen. Snap je? Dus ik nooit net te spelen. Dan vertel ze misschien nog wel volle meer. En dat wie u ding geldt van, doe maar minder, want dan wordt het beter. Doe maar minder. En uiteindelijk hebben we die eerste repetitie, maar Erik dan medisch, nou ja, weet die opname dan ik van eerst op een gegeven moment, ik diende met en we winnen 3 minuten stil met z'n allen. Wat is hier gebeurd? Toen ben we daarna gelijk naar Koeholt gegaan, hebben we een pils genomen, foto's maken. En toen werd het eerst brutsen. Toen werd iedereen weer om. Toen viel iedereen van, daar gaat het heen. En dan soms kan je dat net uitlezen, omdat het... Zoals je een stuk van ABBA speelt, of van Adele, dan wist van, nou, dit is het versje, en dit duurt het zo lang, en dit is het. Maar als je dit doet, dan ben je onderdeel van de locatie, de vogels, het waard, Erik, en dan ben je zelf net de hoofd. Het is een onderdeel van. Organisch gewoon. Organisch, ja. De van een onderdeel van een gutte geheel. En dat wie wel wennen voor hun. Plus lange noten, wat ze net wend binnen. En dat boerkijk, omdat samenspel maar hele snelle noten is buiten super lastig. Om elkaar te jaren, helemaal als een orkest uit elkaar gooist. Dus kijk, wel net te snel dingen, want dan wordt het zo technisch en wordt het dirigent, dat wordt ook helemaal net. Dus nou, dat is eigenlijk heel erg slagen. En ik ben benieuwd wat dat ik komend weekend bij Explore zit. Dat het een volledig oren belevenis worden. Wat Patrick Kramer doet, giet hem een locht, dus dingen van. Wat de zinnen op Koeholt wie is Patrick nou, zeg maar. Patrick is een naar je zinnen. En wat hij dan aangiet, ja, dat wordt denk ik heel bijzonder. Heel filmisch en komt volledig naar je ervaring. 3 keer, wanneer precies?
Vrede Joen, Jelm Jochen. En dan hebben we sneun om Jelm 4 en sneun om 8 uur. Dat is het. Dank u wel. Alsjeblieft. Succes. Dank u wel.